Yo, die mensen, leuk dat jullie kijken naar een nieuwe video van mij, de Epic Gamer voor vandaag. Ga ik weer lekker Fortnite opnemen. Ik heb eindelijk, ja ook echt eindelijk, heb ik mijn wifi goed gekregen. Ik heb mijn settings weer 100% goed gezet. Alleen, morgen komt er nog steeds geen video online. Voor vandaag, dus gewoon lekker wel. Ik moet nog even een paar dingetjes checken. Want ik heb, als het goed is, een video online gegooid. Van info voor vandaag en morgen. Nou, vandaag is het dus wel lekker gewoon een video online voor jullie. Sorry daarvoor dat ik een beetje laat reageerde. We gaan lekker ready. Ik laat de tijd lopen dat ik weet hoe lang ik bezig ben. En veel plezier met kijken. Ja, en dan gaan we nu gewoon even lekker wachten. Mijn mic doet het goed. Ik heb nu eindelijk alles geoptimaliseerd. Ik heb mijn settings, kan ik wel even snel laten zien. Dit zijn al mijn settings. Ik heb de meeste dingen niet super hoog staan of zo. En ik ben ook niet super goed. Als jullie tips voor mij hebben voor mijn settings, zet het even beneden in de comments. Ja, wat kan ik nog doen voor mezelf? Wat kan ik nog verbeteren aan mijn settings? Dit heb ik allemaal zo staan. Nou ja, dat dus. Zoals je ziet heb ik een andere skin aan. Ik heb zo net even een oefenpotje gedaan. Nou ja, oefenpotje. Nou, ik heb tenminste kunnen spelen. Zonder veel lag. Ik heb eindelijk mijn settings heb ik weer helemaal goed staan. Ze staan weer helemaal zoals ik ze had. Want ik had mijn 750 iets te laag staan. Building 750 had ik ook iets te laag staan. En ik kon gewoon niet optimaal spelen. Ook gewoon met de lag die ik erbij had. Doordat ik slechte wifi had. Ik zat dus blijkbaar op de Braziliaanse server. Weet niet hoe ik daarop kom. Want dat heb ik eerder al een keer gehad. En daardoor had ik ook heel veel lag. Ik zit nu weer gewoon op de Europese server. Ja, dat dus. Dat was een beetje het probleem. En ik hoop dat ik nu gewoon weer optimaal video's voor jullie kan opnemen met Fortnite, Star Wars en zo. Oh nee, Star Wars nog niet, daar moet ik nog wat op vinden. Ja, ja, ja. En waarom duurt het potje later zo lang? Ah ja, boeit het. Zijn er nog mensjes online? Ja, er is iemand die wil me inviten. Zal ik hem joinen? Nee. Het is wel een vriend van me, maar hij heeft in 2-3 streams gezeten. Er zijn natuurlijk 4 vrienden die in mijn video's zijn voorgekomen. Dat zijn Arwin, Esteban, Darnell en Thijs, mijn buurjongen. Maar dat wisten jullie al. Oftewel ook soms mijn cameraman. Wauw, heb je een cameraman? Nee, eigenlijk niet, maar hij doet het graag voor mij en dan laat ik hem dat ook lekker doen. Ik hoop dat ik deze keer ook gewoon even een paar lekkere potjes kan hebben zonder echt te veel gekloot. En ik hoop dat ik, ja, dat zal je net zien, hè? Begin ik de opnames, heb ik opeens training veel mee. Als dat gebeurt, hoe ik, nou ja, dan komt de video waarschijnlijk niet online. Of juist wel, want dan is het comedy. Comedy is ook belangrijk. Daar trek je kijkers mee. Er is maar één plek waar je die drone'tjes kan krijgen. Polar Peak. Oké, dan gaan wij lekker naar Loot Lake. Kan druk worden. Wacht niet, maar kan druk worden. Waarschijnlijk merken jullie wel dat mijn standaard plekken zijn Loot Lake, Pleasant, Salty, Fatal en Dusty. Dat zijn een beetje de plekken waar ik zelf het liefst heen ga. Mega wel, maar daar ga ik soms ook wel heen. Maar daar ga ik het liefst zelfs niet heen. Loot Lake vind ik de chillste plek om te looten en om te vechten. Je zou denken, waarom? Je hebt overal water, naaierig en al. Nou, ik weet niet. Ik ken deze plek helemaal uit mijn hoofd. Ik weet ook overal waar elke kist of ammo box staat. Ik weet precies altijd wel een landplek te vinden. Waar ik sowieso misschien wel nog even wat loot kan krijgen. Maar ja, dat dus. En hier is een paarse vending. Oeh, heavy sniper sowieso. Is misschien het scheidste wapen wat je op het begin kan kiezen. Maar het is er een. Zo kan je het ook zien. En ik heb geen hout, dus ik kan hier niet omhoog.
Zucht. Ja, en het spijt me dat ik iedere keer eigenlijk een video upload, maar dat er uiteindelijk dan toch nog op die dag een video komt. Maar ik garandeer je, ik kan sowieso morgen geen video uploaden. En ik wou vandaag zo graag een video uploaden, dus ik dacht ik probeer dat nog wel even. Ik probeer mijn wifi even te fixen en het lukte gewoon. En dat is gewoon heel erg chill. We zitten nu ongeveer op 5 minuten. En ik heb een minigun. En een sniper. Is nou niet dat ik denk echt, nou dat is loot wat je op het begin wil hebben, maar ik kan niet klagen. Doe die maar. Ben ik iets blijer mee. Ammo box. En als je zegt dat ik ammo boxje skip. Prima. In laat het ook gewoon lekker weten in de reacties. Dan probeer ik er beter op te letten. ik ga denk ik modern huis nog even looten. En onderweg hak ik nog even lekker wat hout en steen. Zodat ik me ergens uit kan bouwen als het nodig is. Ik heb tenminste niet super veel last van mijn stem ofzo. En dat is wel een voordeel. Wat ik dan niet moet doen is vooral gaan ragen. Ik weet niet. Ik weet wel zeker van als ik ongeveer 100 kijkers heb. En dan ongeveer 10, 20 weergaven per dag. Dat ik dat die kijkers vast wel gaan merken dat ik nogal een rager ben. Ik wil zo echt, mijn doel is gewoon de 100 abonnees. En dan gewoon, ja, zo lang mogelijk door blijven gaan dat ik het leuk blijf vinden. Ja, dat is een beetje. Ik blijf gewoon doorgaan met YouTube tot en met dat ik die 100 aan heb getikt. Daar ben ik waarschijnlijk echt een hele tijd mee bezig. Maar ik zie het wel. Denk je dat normale YouTubers gewoon denken van ja, ik heb er geen zin meer in en ik kap er gewoon mee? Nee, je moet gewoon even doorzetten. En dat moet ik ook doen, maar ik heb daar niet altijd zin in, want ik ben niet altijd een doorzetter. Maar dit is ook omdat ik later wil ik presentator, journalist of bij de radio gaan werken. Zo, dat soort werk wil ik later gaan doen. En dan is dit een hele goede oefening, want hierbij leer ik een beetje commentaar geven en ja, dat. En wat heb ik toch een eigenlijk scheidwapens. Ik doe het zo. Ik hoor enorm veel daar. Nou ja, ik heb een mic die doet het geluid van alle kanten 360 graden. Dus dan hoor ik echt het geluid van wat. Als het nu van rechts zou komen, dan hoor ik van het komt van rechts. Maar het komt nu van Zuid-East. En er komt ook wat van 240. Er komt ook wat geluid vandaan. Waarschijnlijk horen jullie het geluid niet super. Maar ja, ik zie het. Het is wat, zo zie ik het. Dat snipen is best wel lastig hoor. Dat valt je nog pittig tegen. Dat kan echt best wel lastig zijn. Oeh, bommetjes, hoverboards, wat ammo. Het is wat, het is wat. Hier is een fight geweest. En hier is nog iemand. Take that, motherfucker, take that. Got him. Daar was ik wel even een flinke laseraar hoor, dat geef ik toe. Daar was ik inderdaad wel een beetje een laser, maar FBI, we got him. Oh, ik sta zo stil. Wat doe ik?
Minis. I like that. Oh, ik ben er zo blij dat ik mijn settings zo goed heb. Wat zou ik uiteindelijk dan... Wat zou ik dan uiteindelijk meenemen daarvoor? Gasbommetjes. Ik heb er 3. Zijn handig. Zijn leuk. Ik begon hem volgens mij ook al flink te irriteren met mijn shots. Maar we hebben hem. Ik kan meteen... Ik merk ook meteen aan mezelf dat ik echt een stuk chiller kan spelen in deze settings. Ik kan hem proberen te snipen, maar dat wordt lastig. Hij is niet hier. Ik moet hem eigenlijk moet ik dit even doen. Even lekker kut. Take that. Waar gaat hem op moeten duiken? Kadim. Kijk, zo zie je wel als ik gewoon optimaal kan spelen. Ik kan gewoon goed zijn, mensen. Ik kan gewoon goed zijn, maar dan moet ik wel gewoon even goed kunnen spelen. Ligt hier nog ergens boeiende loot of zo? Had zijn wapens niet eens gereload. Kijk uit voor traps. Geen trap. Sniper, shotgun. Niet hele interessante wapens. Ik neem dit luchtding even. Ik weet nog steeds niet precies. Oh, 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 jezus, jezus, jezus. Jongen, doe rustig. Jongen, doe rustig. Jongen, doe rustig. Doe niet zo irritant. Doe gewoon even rustig. Dank je, dank je wel. Ik heb nog shield. Die launchpad was een klein beetje onnodig. Daar. Ik heb genoeg kogels, dus ik kan gewoon een keer een gokje wagen. Ik heb ook genoeg building, zie ik. Ja, kijk, dat is die gast die heel irritant om aan het schieten was. Ik move voor even naar de cirkel toe. Een hit. Oh, fucking hell. Die persoon niet. Ja. Jammer. Oh, ik hitte mijn snipe shot zo goed. En er komt er iemand in mijn rug. Fuck. Dan zit ik echt van kut, weet je. Speel ik een keer lekker op opname. En dan wordt er weer zoveel kloot. Nou ja. We gaan gewoon lekker nog een potje doen. Ik maak er wel even een XXL aflevering van. Oh, sorry. Gewoon even 45 minuten. Even lekker Fortnite spelen. En even lekker lullen. Ik knip dit er ook meestal gewoon niet uit. Omdat ik tijdens dit gewoon even tijd heb om iets te vertellen. Zoals dit. Wat ik nu doe. Ja, mooi. En we zitten intussen bijna op een kwartier. Dat is mooi. Oh, we zitten op een kwartier, want ik start de timer meestal iets later. Volg me ook zeker even op Insta. Weet je, het is niet zo moeilijk. Je doet gewoon DT Bouwman.
Wat de afkorting daarvan is, dat ga ik niet uitleggen, want dat is ook privé. En dan zoek je iemand genaamd Daan Bouwman. Dus dan kom je ook even wat leuke ja, fotootjes tegen. Ook van mijn kanaal wordt lekker gepromoot. Als je nieuw bent, abonneer even voor als je meer wil zien. En beoordeel op het eind. We hit a roadblock. Server was lost to respond to your leave request. Sorry about that. Oké. Okay. Ik was sowieso dood, dus het maakte niet heel veel uit of zo. Maar dus de server die was dus gecrashed. Dat is gewoon kut voor die andere personen, maar... Ja. Ah, oh, deze wil ik. Ja, moet je wat een bedpens kopen? Ja, ik heb het beloofd. Week 6, I know, het is begonnen. Ik wil hem in het weekend gaan kopen, zaterdag, zondag. Beloofd, ik doe het. Ik ga het ik ga het proberen. Als het niet lukt, dan is het mijn schuld. Maar dan bedenk ik weer iets om dat te verbeteren. Iets van een video die jullie mogen bedenken. Laat het dan ook in de comments weten wat voor video willen jullie zien. En ik ga wel gewoon weer normaal praten, want dit is heel kut. Oké. Ja. Ja. Waarom doen de servers er zo lang over? Nog zijn mensen die me willen inviten. Nou, nee. Hij is een... Wat? Oh. Alle matches zijn vol. What the fuck? Kan ik nu wel... Ik heb nu ook gewoon zin om Fortnite te spelen. Omdat ik eindelijk weer leuk kan spelen. Ik wil het er ook best uitknippen, maar... Weet je wat, ik zie jullie zo wel bij het potje. Oké, het potje is nog steeds niet gestart. De mensen, de servers willen niet laden. Ik ga nog een keer proberen. Ik zie jullie zo weer terug. Mensen, het is nog steeds. De servers doen het niet. Nou mensen, ik denk dat ik bij deze video ook ga afsluiten, want de servers die doen het niet. Bedankt voor het kijken. Doe een duimpje omhoog als je de video leuk vindt. Abonneer als je nieuw bent. Druk ook even op het belletje. Voor als je geen enkele video wil missen. En ik zou zeggen later. Ik vind het een vreemde afsluiting. Maar het moet maar.